Godverdomme, een coronabroei hoort in living. Er smet er van die in de klorken op. Ja, maar dat helpt toch niet? Dat is een vaccin dat we nodig hebben. Ja, dat is er nog niet, hè. Zeg, met al die broeihorden hier, zullen we hem Frankor-vaccin op de markt brengen? Hoe peest je? Ah ja, vaccintjes, man. Of was het al geregeld? Kom hier, dat ik het tot even. En zo begon de familie Flankaart met de bouw van een eigen vaccinfabriek. Oh, wat hebben we allemaal staan? Een beetje gereden in de mee. Dat moet ook lekker zijn, hè. En wat zegt dat, Judas en Pruiten? Ah, dat is echt goed. Misschien eerst testen op een dier of zo. Oh ja, dat is een goed idee. De hele familie gaat op zoek naar geschikte proefdieren. Ja, volgens mij heb ik een test even gevonden. Ah, heel goed. Hef maar hier. Oroko. Het zou moeten lukken, want het Flankaart vaccin werkt voor 95%, hè. Oroko. Oroko. Oei, oei, oei. Dat zit er niet goed, hè. Zal die 5% hebben gehad. En gaat uit zijn leden verlossen. Hoe kijken, hè. Hup. Oroko. Amai, dat was een sterk meisje, precies. Allee, wat er aan. Allee, papa. Ja, testen op dieren is mislukt. Heb je nooit getest, Evan? Ja, op een marginaal in Tarp. Maar zijn je nu heel zot geworden? Achterleun. Ja, ja, kom, we zijn er gaan kijken of hij nog leeft. Ja, whatever. Ja, meneer, werkt het vaccin? Ja, de karade is wel weg, ja. Iets van bijwerking? Ja, ik zie wel verlamd tot op een middel, maar voor de rest niet echt, nee. Ja, maar als je zit, merk je daar niets van, hè. Oh, God. Papa, zou die meneer nog kunnen masturberen nu? Tavantano! Oh, trouwens, ik heb een testvaccinetje op me meegegeven, hè. Maar die had toch al corona? Ah, maar ja, dat is goed. Hey. Maar nee, vaccin is voor een infectie te voorkomen. Dat is toch geen geneesmiddel? En heb ik wel Parijs-Roubaix gewonnen, hè. Maar dat heeft er nou toch niks mee te maken? En dat mensen liggen in een harder te creperen. Ah ja, dan moeten we ze te lijden verlossen, hè. Ja, maar niet meer met de schep, hè. Oh, ik zal het op een andere manier doen. Dat doet er maar hoeveel ratten verheffen. Ik heb beloofd aan Chris dat ze niet ging afzien. Ja, stik die derde op de draad. Even mijn hazen, junior. Doe maar hoeveel, was is toch kloek. Volgende keer in Château Flankaart. De mee reïncarneert in het lichaam van het lief van junior. Is nog waar, mijn klaar, zonneke. Want je kracht in mijn meer. Hè? Mijn neus in de gaten. En Christopher en Eddie praten na over de dood van Mémé. Heb je bij mij de laatste stoottrekking gezien? Met je respect, kameraad!